Dank u wel, meneer Beertema. U heeft een interruptie van mevrouw Van der Laan. Ja, dank u wel, voorzitter. Ik ben aan het nadenken. Want hoe kan meneer Beertema, voorzitter, nou met droge ogen stellen dat hij aan de ene kant de academische vrijheid wil borgen en dat we ruimte moeten hebben voor onwelgevallige opvattingen, meningen enzovoort. En tegelijkertijd in dezelfde zin zeggen dat de wetenschap vrij moet zijn of de instelling vrij moet zijn van de woke-beweging. Ik kan daar gewoon met mijn pet niet bij en daar zou ik graag toch een nadere toelichting op willen. Oh, sorry, is dat nog. Ja, voorzitter, ik begrijp die vraag wel, maar die wordt wel geboren uit de totale overgave van de D66 aan die woke-beweging. D66 doet net alsof die woke-beweging, D66 heeft die woke-beweging tot de norm gemaakt. Maar juist die woke-beweging, en dat valt mevrouw Van der Laan niet op als D66er, die is buitengewoon totalitair denkend. Iemand als Laurens Buys, ik ken hem, hè, ik heb hem vaak gesproken, die totaal niet uit onze omweld komt, zou ik maar zeggen. Hij was diametraal het tegenovergestelde. Hij is een LHBTI-activist van het eerste uur. De man is links geboren, zal ik maar zeggen. En toch, als wetenschapper, komt hij tot bepaalde conclusies. Bijvoorbeeld over non-binariteit. Ja, kijk, er zijn nu al opmerkingen vanuit de collega's. Ze zitten nu al te lachen om deze man die volkomen gecanceld is. Jawel, ik zie het toch? Over zijn stelling namens. Voorzitter, ik zei iedereen is links geboren. Ik zei niks over. Oké, prima. En toen voegde ik eraan toe en rechts gemaakt. Maar dat ging niet. Ja. Dit is ook geen antwoord op de vraag. Ik ben ook links geboren trouwens. Ja. Maar de man wordt gecanceld door die woke ideologie die het verbiedt, bijna gewelddadig verbiedt, om andere meningen te uiten. Ik ben ooit door de Universiteit van Amsterdam, ben ik op een bijeenkomst geweest waar Jordan Peterson zou spreken. Jordan Peterson kennen wij, waarschijnlijk, mag ik hopen, een conservatieve, rustige Canadese psychiater, psycholoog is die, geloof ik, die beroemd geworden is met zijn, vooral voor jongere mensen en zo, met zijn richtinggevende verhalen. Op de een of andere manier is deze man gecanceld door de woke-cultuur. Er werden onmiddellijk acties gevoerd. Deze man mocht niet spreken. Het spreken moest belet worden door, ik geloof, 80 hoogleraren en medewerkers van de UvA. Ik vind het te schandalig voor woorden. Toen ik erheen ging, werd ik geïntimideerd, bijna aangevallen door allerlei antifa-tuig, wat daar probeerde mij de toegang tot de zaal te ontzetten. Dat is woke, zeg ik tegen mevrouw Van der Laan en D66. Dat is dat totalitaire denken wat niet thuis hoort in universiteiten. En de manier waarop deze meneer Buys gecanceld wordt door zijn eigen bestuurder, zijn eigen universiteit, dat hij geen colleges meer mag geven, dat hij moet vechten om zijn eigen baan te behouden zelfs, vind ik beneden alle pijl. Dat komt door woke. En woke is daar de schuldige van. En woke moet gewoon dimmen. En die moeten eindelijk eens leren om ook te luisteren naar standpunten die hen niet welgevallig zijn. Daar word je groot van. Okay. Daar word je volwassen van. Daar ga je met elkaar in debat. Ja, ik vraag me af of dit een antwoord was op mijn vraag, voorzitter. Maar wat ik er dan in ieder geval uithaal. We hebben al een eerder het interruptiedebat gehad, waarop ik bevraagd werd op de ruimte die ik aan het veld geef voor onwelgevallige opvattingen, CQ-meningen. Daarvan heb ik heel stellig gezegd, ik ben niet voor een cancelcultuur. Ik vind dat het moet schuren en dat je daar open voor moet staan. Maar ik concludeer dat D66 daar wel open voor staat, maar de PVV op dit moment niet.